Hallo allemaal, daar ben ik. Jeetje, dat is lang geleden, hè? Wauw. Hey, ik wil heel graag met jullie dansen, want ik mis jullie. Dus ik heb een filmpje voor jullie opgenomen. En zo kunnen we toch lekker samen blijven dansen. Ik heb iets meegenomen. Nou, eigenlijk heb ik niet iets meegenomen, want ik ben natuurlijk in de dansstudio, zoals jullie kunnen zien. En daar hebben wij altijd onze kist. Die heb ik er even bij gepakt. Kijk, want ik denk dat jullie, degene die hierin zit, die hierin slaapt, vast wel een beetje missen. Dus omdat jullie nu niet echt kunnen kloppen, mogen jullie wel heel hard roepen: wakker worden, Prammetje, wakker worden. Doe maar eens, dan ga ik luisteren. Ah, kijk, zo hard jullie dat kunnen. Oké, dan ga ik voor de zekerheid nog even kloppen hoor, voor jullie. Ga ik de kist even neerzetten. Let op, luister maar goed. Dat was hem, hij ging open. Zal hij wakker zijn? Oh ja hoor, daar is hij. Daar is hij. Ah, jullie vriend. Die hebben jullie wel gemist, hè? Hallo. Hey, Brammetje gaat ook vandaag gewoon lekker met ons meedansen. En we dansen vandaag over de lente. Dus ik heb zelfs ook hele mooie bloemetjes voor jullie mee. En we gaan dansen met Nijntje. Over Nijntje eigenlijk, samen met Nijntje, dansen met Nijntje. Ik ga jullie van alles laten doen, maar we gaan als eerst gaan we lekker warm worden. En dat doen wij met de wiebelbillen boogie. Zo heet die, de wiebelbillen boogie. Kunnen jullie schudden met je billen, denk je? Denk het wel, hè? Oké. Ik ga de kist even een plekje geven, zodat jullie Brammetje natuurlijk wel de hele tijd kunnen zien. Zo, kijk, zet ik de camera ietsjes omlaag. Dan kunnen jullie mij heel goed blijven zien. Dan geef ik Brammetje hier een plekje. Een mooi plekje in de zaal. Zo, kijk. Kan hij lekker naar ons kijken en dan kan ik zo af en toe de spulletjes er even uitpakken. We gaan de wiebelbillenboogie doen. En eigenlijk hoeven we niet zo heel erg veel te weten, want jullie kunnen alles al. Schudden met je billen gaan we doen. We draaien ons om. We doen het nog een keer. Dan zeggen we: wiebel hier, wiebel daar. De wiebelbillen boogie. Wat een moeilijk woord eigenlijk, hè? Doen we met elkaar. En dan gaan we een beetje verplaatsen, maar je blijft schudden met je billen. Je mag je benen omhoog doen. Hoe een beetje voor, een beetje naar achter. Als die billen maar lekker gaan schudden. Goed? Oké. Dan oefenen we nog even één dingetje: stampen. We gaan zwaaien en in een rondte draaien. Stampen en zwaaien. Nou, dat gaan wij doen. En we gaan door de zaal heen. Dus door je eigen woonkamer mag je overal schudden. Misschien wel met papa of mama die met jou meekijkt naar de les. Doe maar nog maar eens even na. Deze. Oh, en schudden met je billen. En weer terug, andere kant op. En schudden met je billen. Oh, kijk. Dat doen jullie hartstikke goed. Dan gaat de juf dat doen met een muziekje. En dan mogen jullie lekker meedansen. Wiebel, wiebel, wiebelbillen boogie. Wiebel, wiebel. Let op, we gaan eerst even kijken. Kijk eens Oeh, kijk maar eens even goed. Schudden met die billen. Wiebel met mijn billen, wiebel, biebaboe. Heel stoer staan. Met mijn billen heen. Draai hem maar eens om. En grote letter X. Heel klein. En we gaan schudden omhoog. Nou, ga maar door de kamer hoor. Doe de wiebelbillen boogie. Doe de wiebelbillen boogie. Ja, nou dan gaan we stampen op de grond. Stampen maar. Zwaaien. En draaien. En stampen. Zwaaien. Zwaai met je armen. Maak je maar weer groot. Wiebel, en klein. Wiebel, en schudden met die billen. Wiebel, billen boogie, doe je met elkaar. Elkaar. Gaan we weer. Doe de wiebel, billen boogie. Even goed kijken naar jullie, hoe jullie schudden met die billen. Goed zo. Oké, let op, we gaan een beetje opzij. Schudden.
beetje. Oeh, dan mag je weer helemaal overal naartoe. Wiebel met je pa en wiebel met je opa en oma. Lijkt maar alsof papa of mama met je mee wil schudden met die billen. Of die dat ook heel goed kunnen. Stamp, stamp, stamp. Ik wou al gaan zwaaien. Zwaaien. En vergeet niet te wiebelen, hè. Let op. Draaien. Dat was leuk. Ja, andere kant op. We doen het morgen weer. Pauw. Goed zo! Zo, zijn we lekker warm geworden? Van de billen schudden? De juf wel hoor. Oeh, even de muziek op pauze. Want ik ga namelijk even iets erbij pakken uit de kist. Let op. Eén momentje. Brammetje even naast de kist zitten. Kijk, ik heb hier een hele mooie bloem. Oeh, die ziet er mooi uit, hè? Ik vind hem in ieder geval heel mooi. Maar bloemen zijn niet zomaar gelijk bloemen. Kijk, doe ik even zo. Bloemen, die moeten groeien. Dat zijn eerst hele kleine bloembolletjes. Kijk, dat heb ik hier op een plaatje voor jullie. Oh, even goed draaien. Kijk, dit zijn de bloembolletjes. En die zitten in de grond. En als we ze dan water geven, of het gaat regenen, dan gaan ze, als de zon gaat schijnen, dan gaan ze groeien. En dan worden het ineens hele mooie bloemen. Net als deze. Nu gaan wij onszelf allemaal veranderen in een heel klein bloembolletje. Ze worden heel klein op de grond. Gaat de juf met jullie meedoen? Let op, ga ik de camera weer even zo zetten. Jullie mij goed kunnen zien. En dan wordt de juf wordt een heel klein bloembolletje. Zo, helemaal klein bij de grond. Op je knieën en dan maak je jezelf nog kleiner, nog kleiner, nog kleiner. Oké. Dan gaat straks het muziekje aan. En als papa of mama in de buurt is, dan mag papa of mama jou op je rug kriebelen. En als ze jou op de rug kriebelen, betekent dat je een beetje water krijgt. Het bloembolletje krijgt water. En die krijgt water van iemand die met de gieter water geeft. Of misschien wel dat het even geregend heeft. Dat kan ook. Maar het kan ook zijn dat jij het gedaan hebt met de gieter. Hè? Dan krijg je een kriebeltje op je rug. En als je die kriebel voelt, dan mag je heel langzaam gaan groeien tot een hele mooie bloem. Maar dat gaat heel langzaam. Klein beetje voor klein beetje. Eerst krijgt de bloem een klein blaadje. Een heel klein blaadje bijvoorbeeld. En dan komt er ineens nog een klein blaadje. En dan groeit de bloem een beetje groter. En groter. De blaadjes groeien langzaam ook een beetje groter. Maar de bloem kan nog veel groter worden, hè? Dan groeit de bloem nog een beetje groter en groter en groter. Totdat we hele grote bloemen zijn geworden. En dan mag je als een mooie grote bloem dansen. Ja? Oké. Alles en papa's en mama's er ook klaar voor. Ik zal jullie even een seintje geven. Zijn we in het begin even klein. En dan als de juf het zegt, dan mogen de papa's en mama's water geven aan jullie. Nou, gaan jullie je maar eens even allemaal heel klein maken op de grond. Als een klein klein, klein, klein bloembolletje. Ga maar liggen. Jullie even ook helemaal klein worden. Ja, als jullie allemaal kleine bloembolletjes zijn, dan mogen de papa's en mama's jullie een kribbeltje geven op je rug. En als je het kribbeltje hebt gevoeld en je voelt dat je water hebt gekregen, langzaam een blaadje. En een andere blaadje komt ook tevoorschijn. Een blaadje.
blaadjes worden al iets groter. En het sneeuwtje gaat groeien en groeien en groeien. En dat gaat eigenlijk heel langzaam, hè? Mooie blaadjes. En dan groeit de bloem nog een beetje groter omhoog. Oeh, kijk eens, dan wordt het nog een beetje groter. En er komen meer blaadjes bij. En dan groeit de bloem nog een beetje groter. En groter, helemaal hoog op je tenen. Zo'n mooie grote bloem. Oeh. En ga maar eens even als bloem helemaal door je huiskamer. Het is zo'n grote bloem geworden. Dans maar, zo'n mooie bloem. Met hele mooie blaadjes. Grote bloem hoog op je tenen. Mooi. Ja. Wauw, kijk eens. En alle bloemetjes gaan weer naar hun plekjes. En we worden weer helemaal kleine bloembolletjes. Wauw, goed gedaan. Super knap. Ik hoorde daar het liedje van Nijntje. Even kijken hoor. We gaan met Nijntje dansen. En Nijntje die doet straks, let op. 1 pasje naar voren, 2 pasjes terug. Dan draaien we een rondje met je hand op je rug. 2 armen gaan omhoog, maar we maken ze mooi rond. Klap in je handen, stamp op de grond. En dan wiegen we heen en weer. Heel goed. Buig je knieën en strek. En buig je knieën en strek. En buig en strek. En buig. En strek. Oké. Dan gaan we nog even oefenen op de tenen. Op je tenen. Heel hoog op je tenen. Dat is best een beetje moeilijk, hè? Om te blijven staan zo hoog op je tenen. En jullie doen het heel goed, hoor. Ja? En dat was het wel een beetje, hoor. De rest mogen jullie van de juf nadoen. Ja, gaan we lekker dansen met Nijntje. Als echte ballerina's. Daar komt ie. Buig en strek. Buig en strek. Wil je vandaag onze dansjuffrouw zijn? En tante zegt goed. Oeh, let op vingertje. Maar let heel goed op, want het is best moeilijk hoor. Daar gaan we. 2 pasjes naar voren. Eentje terug. 1 pasje terug. Draai een rondje. Hand op je rug. Hoog op je tenen. Hand op je rug. 2 armen omhoog. En maak ze maar rond. Klap in je handen. Stamp op de grond. En wieg maar heen en weer. Gaan we nog een keertje knieën buigen. Wie echt mooi wil dansen, die blijft in de maat. De piano vertelt je precies hoe dat gaat. We gaan weer tellen. Van 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
komt hij nog een keertje. Pasje naar voor. Twee pasjes naar voor. Oh, weer terug. Eén pasje. Draai maar een rondje. Hand op je rug. Een rondje met een hand op je rug. Twee armen op. En maak ze rond. Klap in je handen. Stamp op de grond. Vlieg maar heen en weer. Dan gaan we proberen op onze tenen. Allemaal dansen ze samen met Nijn. Wat hoi is daar. Het let toch op, als een ballerina. Ballerina te zijn. Draai hem maar in het rond. Draaien en draaien en draaien en boom. Oh, wat gebeurt er? Nijntje valt om. Dan gaan we nog een keertje naar voren. Twee pasjes naar voren. Ook weer terug. Eén pasje terug. En draai maar rond. Draai nu een rondje met een hand op je rug. Twee armen omhoog. En maak ze mooi rond. Klap in je handen.
draai maar rond met je hand op je rug. Twee armen op. Ja, goed gedaan. Knap hoor. Ik hoorde daar nog een heel vrolijk liedje. Maar daar moet ik nog iets voor pakken. Eén momentje. Kijk. Oeh, ik heb hier hele mooie bloemen. Allemaal kleurtjes. Wauw, let op. We hebben een... Even de camera een beetje bijdraaien, dat jullie mij goed kunnen zien. Kijk, daar ben ik weer. Welke kleur is dit? Blauw. Goed zo. En een? Rode. Een groene. Een gele, heel goed. En een oranje. De juf gaat alle bloemen door de studio leggen. Als het jullie lukt, dan mag je thuis deze bloemen ook knutselen. En misschien heb je alle kleurtjes papier, maar misschien heb je wel alleen maar witte kleurtjes. Dat geeft niet. Dan kun je vast wel met een potlood of een stift een paar streepjes erop zetten. Of misschien wel helemaal inkleuren. Dat die een kleurtje wordt. Ja? En anders hebben papa en mama echt wel een oplossing hoor. Want de juf gaat straks, als het muziekje aan is, mogen jullie dansen. Door je hele eigen woonkamer of slaapkamer, waar je ook gaat dansen. En als de muziek stopt, dan moet je goed luisteren. Dan gaat de juf één van deze kleurtjes roepen. En dan gaan we die zoeken. Ik zoek hem hier en jullie zoeken hem thuis. Ja? Let op. Ik ga ze eerst even door de zaal leggen. Hoepsakee. Let op. Ja, daar gaan we. Ze liggen allemaal in zicht. Ik ga een vrolijk liedje opzetten. Dan ga ik de bloemendans doen. Bloemen, bloemen, bloemen. Dans maar. Oh, wat zijn er mooi. Bloemen, bloemen, bloemen. Oh, wat zijn er mooi. Ieder tuintje dat je tegenkomt, heel de wereld rond, voelt zich triest zonder een bloemetje. Rondom het gazon. Het is de kaas op je verjaardagstaart. Je zet je feestje op de kaart. Met een lelie in je haar en een Hawaïaanse bloemenkrans. Ja, stop! We zoeken oranje. Oeh, die ligt bij mij heel ver naar achter. Ik ga er met twee voeten bovenop staan. Doen jullie dat ook? Goed zo. Oké, als je weer een muziekje hoort, dan mag je lekker weer doordansen. Ja, dat is waar! Zet je heupen aan het werk, wieg naar links en wieg naar rechts. En je armen voor de blaadjes als ze aan je zij. Zet je heupen aan het werk, wieg naar links en wieg naar rechts. Doe de bloemendans, bloemendans, doe de bloemendans. Wat wil je en wit als een dans, doe de bloemendans. Bloemen, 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 oh wat zijn er. We zoeken blauw. Oh, die vinden jullie altijd allemaal heel mooi. En ik ga er weer met twee voeten op staan. Zien jullie dat? Oké. De volgende keer noem ik weer een nieuwe kleur. Maar we gaan er ook met één voet op staan. Dus moeten we balans houden op één voet. Dat gaan we proberen. Doen we mee. Dansen! Elke cactus in de lentezon, elke dikke bij. Haal een bloemetje of twee erbij, een mooie ruiker aan hun zij. Iedereen van de partij.
Ja, rood. Snel, met één voet. Niet vallen, hè. Blijf staan. Oeh. Goed zo. Ah. Knap hoor van jullie. Hé. Hey. Even kijken. We hebben nog meer kleurtjes. Dus we doen het nog een keertje. Tot zwaar. Zet je heupen aan het bed. Niet naar links en niet naar rechts. En je armen worden blaadjes als ze aan je zijn. Zet je heupen aan het bed. Niet naar links en niet naar rechts. Doe de bloemendans, bloemendans. Doe de bloemendans. Wappel heen en weer als een dans. Doe de bloemendans. Oh, ik wil naar de gele. Zie je dat? Goed zo. Oké. Dan gaan we naar de allerlaatste. Want we hebben nog één kleur niet gehad. Oeh, wat zal dat zijn? Als we die bloem hebben, dan mogen jullie op je billen gaan zitten. Op die bloem. De laatste. Mensen houden zoveel van bloemen. In een kaarsje op ieder balkon. Zie je bijtjes smullen. We hebben over. Groen. Hop je billen. Goed zo. Oké, lieve kindjes. Ik ga de bloemen maar zelf opruimen. Normaal mogen jullie mij helpen. Maar ik ga het nu even zelf doen. Kijk. Zo doen we dat. Alle bloemen bij elkaar. Oeh. Ik ben wel benieuwd eigenlijk hoor, naar jullie mooie geknutselde bloemen. Hoe die er dan uitkomen te zien. Even zo. Kijk eens. Daar zijn we weer. We gaan jullie gedag zwaaien. En normaal geef ik jullie natuurlijk altijd een sticker. Maar dat gaat nu niet. Dus ik heb eigenlijk nog niet echt een oplossing daarvoor. Maar misschien weet jij wel iets. Hoe we dat leuk kunnen afsluiten. Als je iets leuks kan bedenken, dan mag je dat wel aan mij laten weten hoor. Voor nu gaan Brammetje en ik samen zwaaien. Zo. Brammetje in de ene hand. Zo. Zwaaien. En ik natuurlijk hier. Doei. Dag liefjes. Tot snel.